Goedenavond allemaal, ook mensen thuis die eventueel on-stream zijn, online dit volgen. Ik weet niet hoeveel dat er zijn, maar dan weet u dat er meer mensen zijn die meeluisteren dan u alleen. Welkom allemaal. Mijn naam is Liesbeth Bik. Ik ben voorzitter van de Academie van Kunsten. En ik vind het altijd heel erg leuk om deze uit de kunstlezingen in te leiden, omdat het mij, dwingt, maar op een fijne manier, om in het werk van de betreffende kunstenaar te duiken en te kijken wat er allemaal zo is voorgevallen, wat mensen over een praktijk gezegd hebben, wat de kunstenaar zelf heeft gezegd. Dus alles wat ik hier ga zeggen tegen u is eigenlijk wat Claudie al heeft gezegd of wat andere mensen over haar hebben gezegd. Dus. Misschien nog een paar puntjes voor de goede orde voordat ik het aan het eind vergeet. Er is geen interviewer. Dus Claudie geeft een presentatie en gaat dan vervolgens op een gegeven moment het gesprek aan met de zaal. Dus de regie ligt in haar handen. Er is wel iemand of twee iemanden, Jolanda en misschien nog iemand, die met een microfoon rondloopt. Dus als er vragen zijn uit de zaal, wacht dan even tot de microfoon bij jullie is of bij jou is, zodat het allemaal ook hoorbaar is voor degene die thuis zit. Even kijken, wat heb ik nog meer? Ja, om 10 uur moeten we het huis uit zijn, maar wees niet bevreesd, want om 9:00 gaan we naar de lounge waar jullie net vandaan kwamen. Is er nog tijd voor een drankje en voor informeel napraten. Ja? Oké. Claudie Jongstra is veel tegelijk beeldend kunstenaar, herder, boerin, leraar, ontwerper, activist en veel meer. Haar monumentale kunstwerken en installaties bevinden zich in museums en particuliere collecties en openbare ruimtes over de hele wereld, zoals Stedelijk Museum Schiedam, Victoria en Albert Museum in Londen en het Museum of Modern Art in New York. In 2019 werd zij lid van de Academie van Kunsten en was ze ook kunstenaar van het jaar. Haar werk is geworteld in het Friese landschap, al 23 jaar begreep ik net. En met haar partner runt ze daar een biodynamische boerderij gespecialiseerd in pigmentplanten. Haar stek, studio en laboratorium. Centraal in haar praktijk staat respect voor de natuur, revitalisatie van het landschap, versterking van de biodiversiteit, het recyclen van afval, aandacht voor onderzoek, experiment en het behoud van oude kennis. Allemaal heel belangrijk, denk ik. Ze werkt lokaal en internationaal samen met boeren, leerlingen, studenten, stagiaires uit verschillende culturen, jongeren en nieuwkomers. Met wol, weven en kleur als haar materiaal daagt Jongstra haar publiek uit kritisch na te denken over de wisselwerking tussen mens en natuur, over monocultuur, onze met zonnepanelen en dozen bedekte landschappen en onze verspillende omgang met kleding en fast fashion, waar ze straks veel meer over gaat vertellen. Haar werk is een oproep tot zelfreflectie en actie. Door een letterlijk inweven, ik vond dat een hele mooie zin die ik vond, inweven van verandering maakt zij een vuist tegen de nonchalance en de liefdeloosheid waarmee we het leven op aarde bedreigen. Ze breekt een lans voor ambachtelijkheid. De wol komt van een kudde Drentse heideschapen, de verf van de planten die ze kweekt en haar netwerk van biodynamische boeren. Zintuigelijk waarnemen is essentieel, zegt ze, want door je zintuigen te gebruiken sta je open voor nieuwe ervaringen. Als je ziet, ruikt en voelt hoe iets wordt geproduceerd en hoe dat in allerlei stadia voelt, dan volgt ook de erkenning, waardering en mogelijk ook een verandering in onze eigen houding. De enorme potentie van het landschap is in de uitverkoop, vindt zij. En om dit radicaal te veranderen zijn er scherpe programma's nodig. Haar missie is duidelijk. Zij pleit ervoor te gaan van een monoculturele productie naar een divers, inclusief, circulair en ecologisch model. Ook over het landschap dat in gevaar is, zegt zij heel raak. Als ecologie geen verdienmodel is voor het landschap en onze vitaliteit van leven, dan voer je een gesprek dat echt alleen maar over cijfers gaat. Zij vindt dat de boer in plaats van groot exporteur weer echt boer moet kunnen zijn. Met een goed gevoel van schaal en in contact met wat hij doet, of zij natuurlijk. We kunnen niet wegduiken voor de complexe problemen, zegt ze. Voor de aanpak van die problemen moeten we echt betrokken zijn en voelen en zien wat we verloren laten gaan. En dit bespreken met elkaar, zodat we andere, betere en meer duurzame keuzes kunnen maken. Daarom werkt ze ook samen met mbo-opleidingen die het transitiedenken leidend willen maken in hun curriculum. En ik denk ook met andere opleidingen trouwens, en studenten begreep ik.
Daarom ook richt ze de Community Seed Bank op voor Color. Een open source zaadbank voor historische meerjarige verfplanten om biodiversiteit te stimuleren, cultureel erfgoed te beschermen en autonomie voor kleinschalige boeren te bevorderen door toegang te creëren tot de ongepatenteerde, steeds schaarser wordende zaden. Daarom ook richtte ze de Loads Collection op, waar ze vanavond heel veel over gaat vertellen. Een revolutionair systeem van samenwerking tussen makers als remedie tegen de impact van de fast fashion productie. In een tijd waarin zoveel te doen is over maatschappelijke betrokkenheid, de klimaatcrisis, de rol en de terughoudendheid van kunstenaars soms, die er soms uit angst worden geïnstrumentaliseerd of gemarginaliseerd, is zij voor mij een fantastisch voorbeeld dat engagement met de wereld om je heen samen kan gaan, nee, leidt tot krachtig en belangrijk werk. Door de vele dingen die zij doet in samenhang laat Claudie Jongstra zien dat het inderdaad helemaal anders kan. Dank u wel. Kijk of hij het doet. Oh, ik ben nu te snel. Even kijken. Dank iedereen voor het komen. Dit is voor mij ook wel een bijzondere avond. Ik was hier nog nooit. En ik ben echt totaal onder de indruk ook van de plek. Letterlijk, we zijn op in het gebied in Amsterdam waar vroeger de kleuren werden gemaakt. Dicht bij de staalmeesters. Dus meer passend had dit niet kunnen zijn vanavond. Ik ga vertellen over waar ik begon en waar we nu staan als studio. We zijn inmiddels met een kleine gemeenschap van zo'n 20 mensen in Noord-Friesland. Anderhalf uur van Amsterdam, waar ik ook lang een atelier heb gehad. En het begon allemaal met wol. Maar ik kom oorspronkelijk uit mode. Ik heb een opleiding gedaan in Utrecht aan de Kunstacademie. En toen begon ik na die opleiding tot modeontwerpen begon ik met mijn eigen collectie. En meteen al in het begin stuitte ik op de structuur en de dynamiek van die hele industrie. Ik was al te laat voordat die collecties die werden al ingekocht. Dus dan begint het al met die opgejaagdheid dat je dus eigenlijk al een seizoen mist. Maar goed, ik heb toen wel een aantal jaren in de fast fashion, dat begon toen net, gewerkt. En ja, het was letterlijk voor mij zo confronterend om naar de modebeurs te gaan in Parijs. En daar de bulk aan materiaal en alles wat er werd aangeboden tot consumeren werd uitgenodigd. Ik kon me daar geen voorstelling van maken dat het zo overweldigend was. En ja, ik dacht toen alleen maar, hoe kan dit? Hoe kunnen wij dit met z'n allen zeg maar verteren? Maar goed, ik had natuurlijk wel die opleiding gedaan. En toen zag ik op enig moment, dus na een aantal jaren, zag ik in Tilburg, in het Textielmuseum, zag ik een tentoonstelling. Die ging helemaal over wol. En ik had dat echt nog nooit op die manier zo echt ervaren. Dat letterlijk het zien van een joert, zo'n tent, die jullie allemaal kennen. Waar mensen eeuwenlang hebben gehuisd, afgebroken, op ezels hebben vastgebonden. En ja, dat fascineerde mij enorm, dat je eigenlijk zo'n materiaal wat je eigenlijk altijd warm houdt en beschermt onder allerlei omstandigheden. Ja, ik had echt zoiets, ik stop met die hele modewereld en ik ga me helemaal richten tot het onderzoek met wol. Dus ik heb toen een baantje genomen in de avonduren en dat heb ik heel lang volgehouden. Ik had mijn vrijheid, ik kon mijn atelier betalen. Ik ben 2 jaar lang heb ik me helemaal gericht op experimenten met wol. En toen heb ik die curator uitgenodigd in Tilburg. En ik zei, ja, ik had letterlijk een tas vol met allerlei staaltjes. Echt dat grote onderzoek. Ik zei, nou, is het wat? Toen zei ze, ja, ik heb dit echt nog nooit gezien. En toen begon ze meteen met de bestelling van de eerste doeken voor de collectie. En ja, zo is het eigenlijk de afgelopen 25 jaar is dat gegaan. Dat ik toen dacht, hoe maak ik dit? Dus stoffen, lengtes van 5 meter. En ja, dat is eigenlijk steeds een beetje rode draad geweest van onze studiopraktijk. Alles wat er niet was, gingen wij gewoon doen. Nou, dan ga ik nu terug naar het hier en nu. Dit is een werk wat ik gemaakt heb niet in opdracht. De studio werkt veel in opdracht, maar soms is het ook belangrijk om werken te maken met een boodschap. En die eigenlijk permitteren om daar ook vrij mee de wereld in te trekken. Niet gebonden aan opdrachtgevers. Dit is zo'n werk. Geïnspireerd natuurlijk op de Guernica van Picasso. Precies dezelfde afmetingen. Het werk van Picasso
vond ik de Guernica vond ik heel inspirerend, omdat het een nomadisch werk is. Het heeft tot functie gehad dat het op verschillende plekken diende als decorum voor debat. Het ging natuurlijk over de genocide. Dit werk gaat over de ecocide. Dit is letterlijk onze achtertuin in Friesland. Mensen die bij ons komen zeggen vaak, het ziet er zo mooi groen uit. En dan zeg je wat ze nou eigenlijk zien en wat ze nou eigenlijk ervaren. En dan zie je eigenlijk een kleurloos landschap. Een landschap, dit is een abstract floraal beeld. Maar het vertegenwoordigt eigenlijk het kleurloze in onze directe omgeving. Monocultuur is dominant in ons landschap. Het werk reist ook. Het is nu nog te zien, als jullie het willen ervaren, nog in Bergen, in Museum Kranenburg, nog 1 week. En dan gaat het naar Zwitserland. Het materiaal wol heeft mij dus enorm gefascineerd, al toen ik begon. Destijds had ik een ateliertje in Utrecht. Ik heb toen meteen, voelde ik dat ik het materiaal wilde leren kennen, maar ook de beesten, de schapen zelf. Ik heb toen een paar schapen letterlijk gekocht en bij een boer kon ik die onderbrengen. En ik was echt heel erg onder de indruk van, inderdaad in die tijd ook al, dat het geen waarde heeft. Nou, dit gaat over het hier en nu. Op dit moment is het zo dramatisch dat van alle wol in de hele wereld wordt in ieder geval de helft weggekiept. In Europa, dat ga ik toch even feiten noemen, 225 miljoen kilo wordt letterlijk verbrand. Nou, dit zijn de beelden die we elke keer zien, zo in juni, juli. Soms krijgen we telefoontjes van mensen die zeggen, de Falklandeilanden staan in de fik. En dan betekent dat dus, dan is dit aan de hand. Dus wol heeft helemaal geen waarde meer. En in Spanje bijvoorbeeld, daar waren we deze zomer met heel veel met herders gesproken. 30 jaar geleden was de waarde van wol had dezelfde waarde als kaas. Nou, nu 30 jaar later, ook Spanje, de grootste wolproducent van Europa, kampt echt met een enorme overdosis aan wol die niet verwerkt worden. En dat komt omdat de hele verwerking van het materiaal wol is weg. Nou, in Nederland hebben we nog 1 weverij in Twente. Dat is het. Geen spinnerijen meer. In Europa heb je nog een handjevol verwerkingsindustrieën. Dus het grote probleem is dat we alles is naar Azië verhuisd, zeg maar. Hebben we daar ondergebracht en we kunnen het niet meer verwerken. Maar ook het besef letterlijk van de kwaliteit van wol is eigenlijk iets wat heel veel mensen niet weten. Daarom doen wij ook heel veel onderwijs. Omdat we het belangrijk vinden als je snapt wat wol eigenlijk voor een toegevoegde waarde heeft. Niet alleen maar in je huis als prachtig materiaal vergelijkbaar met leem of met leisteen. Maar ook als je wollen kleding draagt, dat weten jullie ook. Het houdt je warm in de winter en koel in de zomer. Maar die hele herwaardering van wol is eigenlijk iets wat we helemaal kwijt zijn. Het materiaal heeft een enorme eigenheid. En er is nog steeds geen vezel in de wereld die genialiteit van die wolvezel heeft kunnen evenaren. Nou, dat vind ik toch altijd nog wel heel erg bijzonder. Dit is de kudde waar Liesbeth het over had. Dit is een hele bijzondere kudde. Toen we begonnen hebben we 15 jaar lang een eigen schaapskudde gehad met het Drentse heideschaap, het oudste ras van Noord-Europa. En je hebt dus eigenlijk 1 schaap heeft eigenlijk tot begrazingsgebied 1 hectare per jaar nodig. Nou, dan heb je wel wat terrein nodig. En een verplaatsing van een schaap, want waar die goed in is eigenlijk natuurlijk beheer. Dat is wat deze schapen doen, niet voor de vleesindustrie. Ze beheren een landschap en het voorkomt eigenlijk dat het landschap een bos wordt. Dus dit is een heideterrein. En doordat Nederland toch een soort van weinig aaneengesloten natuurterreinen heeft, heb je veel transporten. Nou ja, de administratie van een transport van een schaap, dat kunnen jullie daar iets bij voorstellen. Maar sterker nog, de stress die schapen hebben om onder economische begrazingsdruk te werken, dat is ook niet gering. Wij zien het als we schapen, als we wol inkopen van bijvoorbeeld andere kuddes, omdat we te weinig hebben. Dan zie je letterlijk, het is een identiteit, dat die wolkwaliteit die is zo spiegelend. En dan zie je vaak dat de vezels breken of je ziet gewoon de conditie. Maar ook wat ik zo altijd prachtig vind is, in de vachten zie je ook de restjes van het terrein, een stukje stro of heide. Dus het is echt letterlijk een landmark. Dit is echt een spectaculaire kudde in Zuidoost-Friesland.
van een privéorganisatie. Ze hebben een eigen terrein, geen verplaatsingen. En het is een geniale connectie tussen de herder, de hond en de scheerder. En we hebben het ook wel eens gemonitord naar... De schapen krijgen ook kruidenrijkheid. Dat is daar alom vertegenwoordigd. Maar ook geen preventieve antibiotica. Geen preventieve jodium. Dat gebeurt allemaal bij reguliere kuddes. En natuurbeheer staat voorop. Toen wij zelf die kudde hadden en natuurlijk ook geld moesten verdienen met de kudde, dan verhuur je zo'n kudde aan iemand met een eigen terrein of aan een natuurorganisatie. En er zijn jarenlang subsidies geweest door de overheid op het afplaggen van grond. Dus het is veel sneller om een gat te graven van weet ik veel, een voetbalveld. En het af te graven, de grond te verplaatsen, waardoor er geen bos komt. Maar je 10 jaar bodem-DNA is gewoon verdwenen. Dus het altijd die korte termijn oplossingen leiden er altijd toe dat het heel dramatisch is, niet alleen maar voor het landschap, maar ook voor die bodemkwaliteit. En dit is dus een kudde die zonder stress werkt, omdat ze in eigen beheer zijn. En ja, het is dus, als je ook ziet hoe die schapen, die kalmte en ja, de ongelooflijke oeruitdrukking in die beesten, dat is echt spectaculair. En we hebben dus... We hebben er nu 150 en 3 kilo per vacht ongeveer, 4 kilo. Dus we kunnen wel redelijk vooruit met een seizoen. Sommige kudden scheren 2 keer, om de boel een beetje op te jagen. Dat doen we ook niet. 1 keer kalmte in de kooi. Jullie zien het ook aan tafel. Straks zou ik jullie uitnodigen om te kijken. Het heeft een hele specifieke lange vezel. Drentse heideschaap. De kwaliteit van de wol. In Engeland noemen ze dat coarse wool. Daar zijn we ook met z'n allen helemaal niet meer aan gewend. We zijn natuurlijk heel erg gewend aan de fluffiness. En aan de mohairs. En aan de alpaca's. Dat is natuurlijk allemaal heel erg frivol. Maar eigenlijk is dit wat hier hoort. En ons landschap eeuwenlang heeft gedomineerd. Dat horizontale beeld. Die kudde en de herder. En... voor natuurbeheer. En in de winter gingen de herders spinnen, maakten hun eigen garens. En als je een draad kan spinnen, dan heb je autonomie. Ik vind een heel mooi beeld. In India, Gandhi, die nog steeds het symbool in de Indiase vlag, is een spinnenwiel. Het spinnen van een eigen draad in de tijd van de kolonisatie betekent dat je je eigen kleding kunt maken, je eigen doeken kunt maken. En dat is eigenlijk een symbool, een soort activistische daad is dat spinnen. Hij heeft dat toen ook opgeroepen destijds. Mijn droom is nog altijd een soort van parcours met alleen maar spinnende mensen, omdat je dan eigenlijk autonomie voelt in het maken van je eigen huis en je eigen kleding. Maar dat komt nog wel een keer, denk ik. Ik heb al iets over verteld over die kwaliteiten van wol, met hun bijzondere waarden. En dit is wat we doen. Hier verdienen we... alles staat in het teken van de kunst. En dat maakt eigenlijk ook alles mogelijk in onze verdere activiteiten. We zijn ook behoorlijk autonoom. We maken zelden gebruik van subsidies. We vinden dat ook belangrijk om op die manier ook de hele gemeenschap van het team... onze eigen wijsheid en onze autonomie staat voorop. Dus we vinden het heel belangrijk om te doen wat we te doen hebben. Dus elke stap in het organische proces van schaap nu tot waar we staan... heeft zich altijd heel erg natureel ontwikkeld. We begonnen met vilt maken in de garage. Toen kwam een gebouwtje bij. Nou, Jesk, mijn zoon, zit hier. Die kan jullie alles vertellen over ons scharrelende bestaan. Inmiddels hebben we een geweldige boerderij met een verfplantentuin, een kas... Een mooi gebouw, helemaal gerenoveerd. Onderwijslokaal, verfplantentuinen, ateliers. Het is letterlijk een aan elkaar geregen weefwerk. Dit is in Amerika, daar werken we heel veel. Jeske en ik zijn net terug uit New York vanochtend geland om die collectie te presenteren. Dit is een restaurant. Ja, jullie zien het, een deel daarvan is met eetbare verfplanten. Van de werken die ik maak zijn op maat. Altijd voor een plek, een gebouw met een functie. Dit vind ik wel een werk waar ik zelf ook altijd heel erg trots op blijf. Het is het grootste werk ooit gemaakt. Dit is een drieluik. Dit is één van de drie. 20x6, 1 doek, 10.000 handsteken. In ons atelier gemaakt, opgerold, gekrat en daarna op de boot in Amerika. In de bibliotheek in Philadelphia, UPenn.
Ja, Amerika was voor ons altijd een hele fijne plek. Omdat Amerikanen begrepen heel het ambacht, de kleuren van Rembrandt. Wij werken daar waar mensen ons vleugels geven, waar de rode lopers uit liggen. Want anders kost het heel veel energie en dan ben je gewoon achterop. Dus wij werken daar waar we voelen en waar de ethiek past. In zo'n gebouw, in zo'n bibliotheek, daar werken we. En we hebben daar gewoon... eigenlijk, onze focus was altijd Amerika. Omdat je ook niet alles kunt. Een beetje Europa, dit is Nederland. Particulieren werken ook op maat. Mensen die appreciëren wat we doen. Die sparen voor hun werk, die hebben we ook. Dit is ook altijd als de werken ergens hangen in een of in een gebouw of in een context. Mensen zeggen altijd alsof het altijd was. Plantenkleuren, jullie zien hier een spectrum op tafel liggen. Die hebben nooit een conflicterende werking met elkaar. Die hebben altijd een harmonierende. Hoe zeg je dat, uitdrukking. Ze gaan altijd met elkaar, maar ze gaan ook altijd met de ruimte. Dus als ik een werk maar voor een particulier thuis en het is een grote wand, dan is het toch nog steeds, ben ik ook altijd dat ik denk, wauw, het is er gewoon. En je oog leidt er langs en je hebt nooit het gevoel van de opdringerigheid van synthetische kleuren, petrochemische kleuren zijn altijd, hebben een bepaalde, ook door hun eentonigheid, hebben ze een hele andere werking op je. Entrees voor gebouwen. Dit vertelt het verhaal over het bedrijf of waar mensen voor staan. We proberen ook wel altijd heel precies en secuur te zijn met de opdrachtgevers. Maar we krijgen eigenlijk ook altijd wel carte blanche om het werk te maken. Dus veel minder in in het dicterende. De concepten die we maken bestaan uit ideeën, kleurkaarten, in overleg en dan maken we het. Dat grote werk van UPenn maken we in 3 maanden. Doordat we alles zelf hebben in huis, de hele full circle, zijn we niet afhankelijk van toeleveranciers. Dus we kunnen meteen beginnen als er iemand met een verzoek. Dat is heel fijn om alles in eigen hand te hebben. Ook omdat je dan de kwaliteit heel goed kunt garanderen. Je zit bovenop die verfpannen en het zijn allemaal zulke... intensieve processen, die zijn allemaal ook zo goed bloot. Dus de mensen in het veldatelier, je ziet gewoon aan het handschrift of de mensen die de kleuren kaarden en kammen, je ziet eigenlijk gewoon de sensitiviteit. Je hebt, het is echt een identiteit van makers, zou je kunnen zeggen, in hun werk. Dit is een hele mooie opdracht, ook in Philadelphia. Dit is een museum, de Barnes Foundation. We hebben 3 jaar aan gewerkt om precies het goede doek te maken met de juiste lichtinval. Door de dag heen verandert het licht. Het zijn grote panelen, akoestische panelen. 80% van wat we doen is geluid. Met natuurlijk een best een mooie verfraaiing. Maar heel veel ruimtes hebben natuurlijk dat weten jullie ook, een geluidsprobleem. Een ruis die je altijd hoort. In restaurants, maar ook hier hoge ruimtes. En hier is het een hele mooie combinatie van de hardsteen en dan het zachte materiaal. Het is echt een goede samenwerking. Dit is een bank in Duitsland, Deutsche Sparkasse. Er is een ander werk in die bank met veel kleur. Het is een bijzondere opdracht, omdat het bestuur van de bank was nogal conservatief. En wilde toch wel een verandering inzetten met het nieuwe gebouw, Deutsche Sparkasse. En toen hebben ze bedacht dat het gebouw eigenlijk een plek moest zijn, een soort gemeenschapshuis. En ons concept was niet alleen maar een wandtapijt maken, maar eigenlijk ook, dat doen we nu steeds meer, voorwaarden stellend. We willen ook heel graag de boeren betrekken bij zo'n kunstwerk en de lokale bibliotheek en allerlei gemeenschappen die relevant zijn voor zo'n proces. We hebben toen in het Duits hebben we manuals geschreven voor de boeren hoe ze verfplanten moesten verbouwen, want ze waren alleen maar gewend aan mais of aardappels. Maar een enorm enthousiasme kwam naar boven en het landschap heeft zich, die zomer was echt spectaculair. En wat de boeren heel fijn vonden is dat ze uit dat negatieve, want de boer is toch een beetje de schuld van alles, vinden kunnen mensen nog wel eens vinden, maar de boeren waren ineens de helden van het landschap, van het kleurrijke beeld. Dus er werd veel gestopt op de fiets en gevraagd. En iedereen die nu in die bank binnenkomt, die zegt, dit stukje is van mij of ik ben onderdeel van. Dus het heeft heel goed gewerkt. Dus het was een heel mooi, vond ik een voorbeeldproject.
Het zijn de werkplaatsen. Links is het kammen van de materialen. Dus kleuren ontstaan in de verfbaden. Maar ook als je ze gekleurd hebt, zou je ze ook nog kunnen mengen door het kaarden. En dat gaat allemaal met de hand. We hebben ook wel eens een elektrische kaardenmolen gekocht. Maar dat werkt toch absoluut niet. Er zit een soort van fijnzinnigheid aan het invoeren. En we hebben mensen bij ons die kunnen paletten maken. Dat is onbeschrijfelijk. En het zijn al processen die veel tijd nemen. En ik gebruik ook altijd expliciet niet het woord kost veel tijd, maar het neemt veel tijd. Rechtsboven is een project dat we gaan met Google. Vonden we een interessant project samen met het Johns Hopkins Institute. Ze hadden een ruimte helemaal ingericht met natuurlijke materialen. Dat panoramische werk is van Wolfield. Het was in Milaan tijdens een groot event. Honderdduizenden mensen zijn in die ruimte geweest met een armband om. 5 mensen tegelijk, 5 minuten stilte, niet praten. En wat zich liet zien in die data is dat dat de temperatuur van je lichaamstemperatuur naar beneden ging, je bewegingsmobiliteit vertraagde en je hartritme. Dus we vertrouwen heel erg op de wetenschap en het meetbare dat dit materiaal dat dus met je doet. En voor hun was het heel belangrijk om werkruimtes te optimaliseren, natuurlijk. Maar goed, wij vonden het een heel interessante samenwerking, omdat we toch daardoor ook echt... soms is het nodig om ook opdrachtgevers te informeren over de kwaliteit van wol. En we steeds minder toch afgaan op onze intuïtie en op onze ervaring, kunnen we dit project heel vaak als voorbeeld ook laten zien. Ambassades beneden. Restaurants. Dit is in Roermond, als jullie een keer echt heel erg goed willen eten. Restaurant One, ook Michelin. Heel oud, in de oude fabriek. Het zijn 20 tafels, volgens mij echt piepklein, maar met een mooie tuin erbij. Een biologische tuin en een geweldige chef. Ook alleen maar aan het opleiden en aan het opvoeden. Wij zijn net terug uit Amerika en ik weet niet of jullie de chef, stable chef Dan Barber kennen van de eerste serie. Dan heb ik ooit een e-mail geschreven. Hi Dan, what you're doing with food, we do that with color. Ik kreeg dus een antwoord terug, dat had ik echt nooit verwacht. Maar dat Blue Hill at Stone Barns, dat ligt boven New York. Dat is een waanzinnige plek met biodynamische tuin. Wat hij vooral doet is innovatie ten top. Je eet loof van wortels. Het is alles wordt opgebruikt. Vee, de botten bijvoorbeeld, daar wordt keramiek van gemaakt. Alles heeft een enorme diepgang en verhaal. En het is echt, ik vind het wel echt uniek. Hij leidt boeren op, ook op die plek. En het is het is echt een ongelooflijke. Voor mij ook echt een inspiratie om daar weer, omdat weer de scherpte van de visie is in alles voelbaar. En de mensen die er werken, die hebben climate studies gedaan. Echt, je gelooft echt niet wat je hoort. Dus het is ook heel belangrijk om toch elke keer weer ook te toetsen van, wij voelen ons ook wel eens eenzaam daar in het noorden. Waar zijn de collega's? Die zijn er dus ook. Ook Amerika, het beroemde Rembrandt-rood. Jullie zitten hier ook echt in het hart van de staalmeesters. Rembrandt ging letterlijk naar de verfhuizen toe, schraapte de pasta's uit de ketels en transformeerde dat met lijnolie tot olieverf. Wij doen ook in loods doen we ook experimenten met deze pigmenten voor aquarel en voor schilderen. Als we workshops geven, dan doen we heel vaak ook het maken van je eigen verf. Is belangrijk om olieverf. Dat is natuurlijk een heel andere ervaring dan als je dat uit een tube haalt. 5 jaar duurt het voordat die wortel die kleur geeft. In de afgelopen jaren hebben we veel samengewerkt met universiteiten. Er ligt een folder op tafel. Laat zien dat we met hun samen de oude manuscripten, 15, 16, 17 eeuw, die worden helemaal ontleed. We doen historische reconstructies, nabootsingen, want we hebben alle bronnen zeg maar in eigen huis. Dus we hebben een houtoven. We hebben alle ingrediënten voor die historische reconstructies hebben we op de boerderij. En dat zijn spectaculaire dagen. Daar kunnen jullie iets bij voorstellen. Dat je met een ganzenveer een recept naschrijft. En dat je kleuren maakt die je echt nog nooit gezien hebt. Dat is wel echt heel bijzonder. Kleur. Ik heb er veel over verteld al. Dit is de realiteit. 20% van alle vervuiling in water, in rivieren en oceanen komt van
de textielindustrie van kleding, maar ook van interieur. Dus nou, dat ziet er dus zo uit. Wat je ook wel echt. Ja, het is gewoon een realiteit die wij hier niet zien, maar het is natuurlijk wel aan de orde van de dag. En 100 jaar geleden is die hele textielindustrie overgegaan naar petrochemische kleuren. Dat het een kleurconsistentie gaf. Dat wilden natuurlijk met z'n allen zoveel mogelijk produceren. Terwijl ja, het bijzondere is aan de teelt van 2023 juist dat die een bepaalde kleur heeft door een bepaalde natuurlijke omstandigheid, door het aantal lichturen, door de bodem. We hebben wel eens een onderzoek gedaan in Nederland met 8 boeren op verschillende plekken met het verbouwen van de weden, de Europese blauwe verver. Je krijgt in Friesland een ander blauw dan in Limburg. Ja, dat is toch wel speciaal. En wij proberen met ons verfatelier, maken we die wandtapijten, maar we gaan nu een professionaliseringsslag beginnen in Friesland om ook andere mensen uit te nodigen om gebruik te maken, net zoals het textielmuseum, van het atelier. En om de kennis vooral ook over te dragen, want daar doen we het ook voor. Ze zijn natuurlijk niet vervuilend. We werken eigenlijk, dit is onze eigen boerderij met de kas, die heel mooi gebouwd is. We hebben hem uit België kunnen redden. Het is een kast die bestaat uit 1000 glaasjes, helemaal heropgebouwd. Die ging bijna door de shredder. Iedereen heel blij wordt van die tunnelkasten, die zo makkelijk zijn. Maar de constructie, als je het hebt over duurzaam. We hebben heel veel regen en storm en van alles en nog wat gehad in Friesland. Maar er is nog nooit één glaasje gebroken. En ook de schaal van de kast, als je binnen bent. Je ziet de hele constructie, het is echt spectaculair. Hier wordt het zaad opgekweekt. En dan gaat het de tuin in. Dit is vorig jaar in Brabant met de Beerse Hoeve. Jullie kennen Odin, denk ik wel, de coöperatie. De Beerse Hoeve is... Odin is eigenaar van de boerderij. Nou, ook een prachtige samenwerking. We hadden de grootste Europese blauwverf wedeteelt die Nederland in 100 jaar heeft gehad. We hebben best veel persberichten uitgedaan, maar er heeft geen krant heeft dit opgepakt. Ja, dan denk ik toch ook... Hoe kan dit? Het staat gewoon niet op geen enkele radar. Dus het doet niet mee in geen enkel gesprek, ook in Den Haag niet. Ik spreek best veel mensen, maar het doet gewoon niet mee. En het destilleren van die kleur uit dat rechts, dat spinazieachtige blad. Ja, het is gewoon een mirakel. Je weet echt niet wat je ziet. En als pigment hou je dit over en je kunt het echt honderden jaren kun je dat bewaren. Het is arbeidsintensief. Je moet het ook op de plek, op de boerderij moet je het ook... oogsten, verwerken. Je moet dus echt een fabriekje bouwen. Want du moment als je gaat reizen met de teelt, met alleen met die indigo, dus Europese blauwe verver, dan gaat hij al oxideren. Dus dan verlies je al de kwaliteit van de kleur. Dus je moet ook heel erg inventief zijn met betrekking tot de verwerking van de verfstoffen. We hebben zelf ook een collectietuin, verschillende soorten voor zaadwinning. Je vertelde al iets over, door de grote Monsanto's is er 90% van de diversiteit van ons zaadgoed en plantgoed is verdwenen. Er wordt alleen maar gecreëerd wat makkelijk past. Komkommer is nu zo groot en past met z'n allen heel efficiënt in een plastic krat. Daarop wordt geselecteerd op smaak, op efficiëntie. En boeren kunnen hun eigen zaad ook niet meer winnen. Dus op alle regulier zaadgoed zit een patent. Dus je moet elk jaar opnieuw patentgeld betalen, octrooi. Ons zaadgoed heeft dat niet. Dus wij werken ook alleen maar met biodynamische boeren. Dat betekent autonomie voor de boeren. Maar ook, sterker nog, het zaadgoed ontwikkelt zich op een plek. Dus de gebiedseigenheid van het zaad is ook heel belangrijk. Onder natuurlijke omstandigheden. Dus je hebt ook heel sterk zaad. Wat heel logisch lijkt eigenlijk. Maar dat is niet gewoon... afval, uienschillen, dat is heel makkelijk ook voor iedereen toegankelijk. We doen heel veel onderwijs, schoolklassen, mbo, maar ook allerlei andere opleidingen komen bij ons. We zijn nu in gesprek met Yale in Amerika. Architectuurafdeling wil graag komen om de processen van maken te ervaren. Wat we doen is eigenlijk je niet opleiden tot de beste filtmaker of verver of wat dan ook, maar je ervaart eigenlijk in het proces van maken, de verbondenheid van al die onderdelen. Het is een oefening in het ervaren van de verbondenheid. Letterlijk van zaadje tot plant tot kleur. Nou, dat oefen je nooit meer. Het is gewoon een oefening in die ervaring. Dus je denkt, oh ja, dat is interconnectivity of dat is verbondenheid. En het zijn mooie oefeningen. De meeste mensen ervaren die oefeningen niet in het dagelijkse leven. Dit is bij
Dan Barber in, in de educatieruimte. Links hebben we panelen gemaakt met restwol. Dus we doen heel veel aan het doorgeven van kennis. We zijn onze eigen school begonnen een jaar geleden. Ja, we noemen het school. Het is eigenlijk een gebouw wat naast ons atelier was. De timmerman ging met pensioen. We hebben het helemaal gerenoveerd. En daar geven we dus inderdaad dit soort programma's. We hadden ook geen plan. We hebben ook geen roosters. We zijn maar gewoon begonnen. En we doen het eigenlijk altijd een beetje zo. Het verfatelier hetzelfde. Toen ik begon met plantaardig kleuren. Toen was er geen atelier waarin ik het kon uitbesteden. En toen zijn we zelf begonnen. We hebben 9 collega's in de wereld die op professionele manier plantaardig kleuren. Dus dat is een handjevol. Frankrijk, Brazilië. Dan heb je nog de Himalaya-ververs, Japan. Dus er is wel schaarste. En het doorgeven van kennis is natuurlijk het meest zorgelijke. Rembrandt rood, nou, de indigo's beneden, dat is ook echt fenomenaal. De meeste mensen zijn heel gewend aan de Aziatische indigo. Dus is dat koninklijke blauw, maar dit is echt Europa. Europa had de weden. Triodos, bestuurskamers, vergaderruimtes. Nou, mensen vinden het heel fijn om in zo'n ruimte te zitten. Het is natuurlijk heel erg comfortabel. In alle seizoenen, het is nooit opdringerig. Ja, dit is een heel mooi voorbeeld. Ook dat gebouw is prachtig van Thomas Rauw. De visie van bouwen is daar een heel goed voorbeeld van. Heel natuurlijk ingebed. Nou, ik zei er al iets over. Maken van aquarel, spinnen, handwerk, lood. Irma Boom heeft het logo ontworpen. Het is letterlijk de lood. De Friezen noemen het lood. Het is echt letterlijk een lood die leeg stond naast ons veldatelier. En we hebben, ja, je ziet dat groen is het dak en dat zijn de stenen. Irma heeft het heel letterlijk genomen. Dit is nu wat het geworden is. We hebben een collage van materialen aan elkaar geregen. Links zien jullie ramen. Het is een nachtclub. Ik kom uit een nachtclub uit Parijs. Alles is hergebruikt. Boerderijen, het oude schooltje. We hebben een meisjes- en een heren- en meisjes- en een jongens-wc. Dus alles is gewoon, het heeft een eigen geschiedenis. Ja, dit is wat we daar doen. Het werken met wol, het kaarden. We doen ook diners, verschillende dingen. Een concert, relevante, mooie, intiem, kleinschalig. Soms ook groot. We hadden een paar open dagen vorig jaar. 800 mensen op een dag, helemaal met een heel draaiboek met de gemeente. Kan ook. Zeg het maar. 2 verdiepingen en helemaal bovenin is er een toren. Echt door het dak heen en dan is een soort bedstee. Dat is een residency. Dus mensen komen uit de hele wereld bij ons met een pasje bij ons. En wil je een tijdje meedoen met ons, dan ben je welkom. Dit is heel mooi met Polymoda. Dat is de eerste master in de wereld die Farm to Fabric to Fashion heeft. Door Lidwij Edelkoort ontwikkeld vorig jaar. Ze komen terug. Ja, dan heb je in een week 7-8 studenten vanuit de hele wereld. Albanië, Zuid-Afrika, Frankrijk, ik weet niet meer, Engeland. En de eerste dag wordt de brood gebakken. In een houtoven, zuurdesem, kneden. En dan eet je de hele week, heb je eigen voedsel uit de tuin. En dan heb je een programma en dan ben je even helemaal in een hele andere setting. En dat, het gaat over tijd, het gaat over stilte. Er is een filmpje van bij ons op de website over de reflectie van die studenten ook op die week. Ja, het is wel heel bijzonder. Ze komen binnenkort weer en dan zijn we even een week uit beeld. Dan gaan we met hun lekker brood bakken. Het is wel heel bijzonder. Lood, de collectie. Waarom? Het was heel belangrijk om eigenlijk ook alles wat we gedaan hebben en gebouwd hebben samen met Claudia de afgelopen 25, 30 jaar. Hoe geven we dat nou straks door of vorm? Jeske is een van onze 2 zonen. Die had enorm interesse in toch zijn deel ook daarin misschien te kunnen invullen. Nou, kleding is een anoniemer medium. Die kunstwerken hangt ook heel erg op mijn handschrift. En de visie van wat we ontwikkeld hebben, het samenwerken met de boeren. En die hele cyclus kun je natuurlijk ook in die kleding laten zien. Dus ik ben nu met Jess begonnen. We zijn nu 1,5 jaar bezig. Vooral met die hele infrastructuur. Dat was de grootste uitdaging. Om een productiecyclus te maken die voor ons helemaal klopte. De partners erin te vinden.
En daar hebben we heel veel energie in gestopt, vooral met de Spanjaarden. Een gemiddelde meeting duurt 3 uur. Je begint met koffie en die eindigt met wijn. En dat duurt heel lang, maar je kunt ze niet opdracht geven tot... maar je moet echt een hartverbinding maken. Dat vond ik ook wel een geweldige ervaring. Het is even in een notendop. Loads Collection is dus een collectie. De eerste collectie heb ik zelf ontworpen. Het zijn een paar stukken. We hebben dus net gelaunched in New York. Tijdens New York Fashion Week in het Hol van de Leeuw, letterlijk. Wol van eigen kudde Nederland, maar ook de Merino uit Spanje. Linksboven is een vrouw, ze is advocaat geweest, is een kudde begonnen. En ze loopt met die kudde de oude paden, de transhumantia noemen ze dat in Spanje. Het zijn echt die oude paden. In Madrid is er weer een herderschool begonnen. Je kunt daar een opleiding tot herder volgen. Spanje is het respect voor het erfgoed, maar voor hun zit de moeilijkheid in hoe vertaal je dat naar het hier en nu. Dat zijn de Spanjaarden. Midden is een hele mooie samenwerking met Sekem. Is een we hebben biodynamische katoen. Jullie zien het daar. Het is echt spectaculair. 50 jaar geleden begon iemand, Ibrahim Aboulayes, in de desert. Ik zeg het even kort door de bocht. Dan zit iemand van zeker, want ik moet heel goed op mijn woorden passen. Met een put te graven. Maar hoe maak je die woestijn vruchtbaar? 50 jaar later of 60 jaar later is een florerende gemeenschap. Werken 2000 mensen. Odin verkoopt ook de katoen van Sekem. Ze hebben grote theeplantages. Maar vooral belangrijk is dat het gaat heel erg over een vreedzame manier van werken, over zelfontplooiing. En wij gaan er aan het einde van het jaar naartoe om de vrouwen op te leiden tot verfplantenspecialist. Of in ieder geval om de cyclus weer rond te brengen. Want het kleuren met verfplanten is ook in Egypte is verdwenen. Waarom Egypte Europa verbouwt, in Zuid-Spanje wel wat katoen, Portugal ook, maar wij zoeken eigenlijk altijd biodynamische partners op, omdat we heel erg geloven in de visie van de biodynamische landbouw. Rechts, de Spaanse boeren waar we mee werken dit jaar. Wat jullie zien op tafel is de coreopsis en de zonnebloemen. Onze oudste zoon Abel, die heeft dit jaar meegewerkt op de boerderij met de Spanjaarden. Op 7 uur 's ochtends in de bloedende hitte en met de hele gemeenschap plukken. En dan heb je echt, ja, ze zeiden ook tegen ons, het is geen werk. Het is echt, het is het verzorgen van de gemeenschap eigenlijk. En dit is dan wat er dan uiteindelijk, dit is dan de transformatie. Dus voor ons is het heel belangrijk dat de boeren een goede opbrengst, economische opbrengst krijgen. Dus we betalen ze. Ook al is er een misoogst, ook al is er een overstroming of wat dan ook. De boeren krijgen gegarandeerde vergoeding. Dat is heel vaak bij de meeste merken, modemerken, niet het geval. Het is altijd afhankelijk van, het begint voor ons echt bij die bodem. Partners uit Amsterdam, Makers Unite confectioneert het. Kleine breiateliertjes uit Maastricht. Iedereen die meedoet. De knopen zijn van keramiek. Ook wel bijzonder om te vertellen. Restklei van Cor Unum. Ik weet niet of jullie ze kennen uit Den Bosch. Werken 60 mensen met een afstand tot de arbeidsmarkt. Echt, die gelooft het niet. Dus iedereen in dit collectief heeft inderdaad een ecologische, sociale of een visie waarop op waarde waar wij mee willen werken. En dit was een hele mooie oogst dit jaar. En er is ook een beperkte oplage. Dus als de zonnebloemen op zijn, dan is de collectie, dan is het niet meer leverbaar. Dus en dan moet je wachten tot volgend jaar, tot iets anders. maar het gaat ons ook heel over het perspectief voor de boeren. Dus op biodiversiteit, door verfplanten weer terug te brengen in het landschap, in de bodem, is er een andere economie voor de boeren ook. Is er minder afhankelijkheid van die monocultuur. Dit is de collectie nu. Ja, we zijn dus net terug omdat we het belangrijk vonden dat er ook, ik heb ook veel lezingen gegeven nu de afgelopen dagen in New York. En er is grote behoefte aan, zeg maar, we zijn niet tegen, maar we zijn de andere stroom. Het is steeds wat we doen. We gaan altijd wel in gesprek, maar we zijn de andere stroom. We worden ook wel eens uitgenodigd door, bijvoorbeeld Zara. Claudia en ik zijn laatst bij Zara geweest, het hoofdkantoor in Spanje, om mee te denken over de transitie van Zara. Wij hebben altijd hele sterke voorwaarden op hoe we willen werken. En het begint bij ons bij het zaadgoed en de bodem. En als dat geen dialoog vormt, dan gaan we dit niet doen. Dus ik denk dat de mode-industrie nog heel lang niet zo ver is. De kleding kan lang mee. Het wollen truifje niet te wassen. Nou, jullie weten alles van die kwaliteiten. Het zijn kledingstukken waarvan je weet waar ze vandaan komen. Elke schakel in dat kledingstuk symboliseert betrokkenheid en engagement.
En ja, dit vonden wij toch belangrijk om, om te ontwikkelen. Dat is het. Zijn er mensen die iets willen zeggen of vragen? Ja, hoe hou je dat vol? Ik vind het zo knap. Los van al je talenten creatief gezien. En ijsbad. Nee. Daar heb ik me ook heel vaak afgevraagd. Maar ik denk dat we zo geïsoleerd werken. En niet dat we weg van de wereld zijn. Maar elke keer... Ja, je zou echt moeten komen kijken. Je bent altijd in de natuur. Als je naar buiten gaat, is het stil. Er is geen ruis. Er is geen... De bus hoor je niet. Ik denk dat altijd... Je bent de hele dag... Die heling, zal ik maar zeggen. Door die natuur. En door die mensen. Het is zo speciaal. Je hebt de bijzonderheid. We zijn niet groot, maar het team is wisselend. Iedereen voegt zich... In het grote geheel, mensen komen en gaan, maar op een hele bijzondere manier. Maar ik denk wel we zijn nu net uit New York. Wij hebben ons echt afgevraagd hoe kunnen mensen daar wonen. Want je moet je dus heel erg afsluiten. Wij hoeven ons niet af te sluiten. Ik denk dat heel veel brengt. Dat je je niet hoeft af te sluiten. Ik vind het wel prettig om zoveel te reizen. Wat zeg je? Of je het wel prettig om zoveel te reizen. Nee, ik heb heel veel gereisd, maar ik reis... Ja, maar ja, als ik in Friesland blijf, dan ziet niemand het. En onze missie is impactvol bezig zijn, dus ik reis niet zoveel. Ik reis heel precies en heel selectief. Waar moesten we het launchen? Ja, we vonden dat toch... We kregen een uitnodiging. Kom in het Hol van de Leeuw. Ja, we hebben heel veel studenten gesproken die zeggen... Oh ja, fijn. In Londen met de Royal Academy... Of artists, en alle mensen daar, met die academisch, hebben we gesprekken over verplante tuinen. Engeland is echt super actief daar ook in. Dus je ziet een beetje die olievlek in onze bubbel, maar hij is er wel. Je ziet die olievlek wel een beetje bewegen. En dan moet je er ook uit. Dus ook als ik op reis ga, geef ik ook altijd lezingen. En ook altijd, ja. Omdat het ook... De schaal is ook prettig. Mensen kunnen zich hiertoe verhouden. Het is ook niet van, oh ja, die hele klimaatcrisis, wat kan ik doen? Je kan een klein dingetje doen. Dat vinden mensen ook. Je kunt een klein dingetje doen. Wij doen ook heel veel kleine dingetjes. En aan elkaar geregen wordt het toch wel een grote beweging. Maar dan doe je waarschijnlijk veel digitaal. We hebben twee mensen in Amerika, die zijn onderdeel van ons team. Eén iemand in Spanje, voor de rest is het Nederland. Ja, als je echt een relevant gebouw, zeg maar, een opdracht voor een gebouw... en het licht is heel belangrijk, dan maar dat... Maar meestal is het inderdaad, gaat iemand uit van het team gaat daar kijken. Ja. Even een praktische vraag. Waarom hoef je een wollen trui niet te wassen? Ja, een van de kwaliteiten van wollen is dat hij zelfreinigend is. Dus je hangt hem buiten te luchten. En dat is net zoals met een wollen kleed. Je kan hem een keer in de sneeuw leggen en dan is hij schoon. Dus het is, ja, wol is interessant op dit moment. Want ik zei de hele tijd tegen mensen... en ik kreeg altijd glazige ogen als antwoord. Wat wij doen eigenlijk met vilt maken is een krimpingsproces. Dus je doet een wollen trui in de wasmachine en komt hij er toch... gekrompen uit. Maar dat gebeurt tegenwoordig niet meer. Tegenwoordig heb je de superwash. Ik was echt geschokt, want ik begreep later pas... oh ja, daarom kijkt iedereen me zo aan, van ik snap het niet. Tegenwoordig worden alle wollen truien krijgen een coating van plastic, chemisch. En die krimpt niet meer. Totaal giftig, maar dat boeit niemand iets. Superwash is het antwoord. Dus die hele structuur, de schubben, die maakt het, die wolvezel. Maar hij staat ook letterlijk bij de beschrijving. Hij houdt je ook minder warm. Dus de bijzonderheid van wol is dat hij die dakpannetjes heeft. Er komt water bij, wrijving heb je dus dit. En al die gelaagdheden, daar heb je de akoestische werking. Tegenwoordig krijg je de superwash. Dat is gewoon, begint al met het chemisch bleken. Nou, ik kan een uur daarover vertellen, maar dat is echt wat er nu gebeurt. Superwash is het antwoord. Geen zorgen. Ja. Staat er ook niet in. Nee. Staat er niet in? Oh, wauw. Dat is irritant. Als je dan iets koopt van wol en er staat geen superwashing. Nee, maar je hebt geen risico. Je hebt geen risico. Wat zeg je? Ook geen wollen trui
Nee, maar dat weet niemand. Überhaupt niet. Maar überhaupt, we hebben zoveel onderzoek gedaan naar de transparantie van de keten. Er is een moment na vraag 1, wordt het mistig. Toen ik begon met plantaardig verven, had ik recepten. Ik kocht dan in op de wereld van de verfplantenmarkt. Kan je gewoon kopen bij je leveranciers. Heb je recepten, krijg je kleur A. Het jaar erop doe je hetzelfde recept. Krijg je een hele andere kleur. In dat hele proces van waar komt je vandaan, welke boer, hoe wordt het gedroogd. Worden chemische toevoegingen aan toegediend om het proces van drogen op te jagen, te versnellen. Dus je hebt geen enkele... Het mist begint bij vraag 1. Want niemand zegt iets. En je weet het niet, je weet niet wat vandaan komt. Onder welke omstandigheden. Mensen inderdaad in de brandende zon. Nou, dat wordt allemaal natuurlijk marginaal gedaan. Maar überhaupt, je weet, je komt niet bij die transparantie van die keten. Ik had er even één vraag. Momentje, even de microfoon erbij. Oh ja. ik had nog een vraag. We zagen net dat wol in de fik gestoken werd. Maar wol is toch ook brandwerend? Ja, ik denk dat er wel iets wordt toegevoegd, waardoor het uiteindelijk toch wel gaat branden. Oké, okay. Ja. Ik dacht van, hè, hoe kan dat zo branden? Ja. Oké, okay. Zonde. Ja. Ik heb eigenlijk 2 vragen. Want je liet in het begin van je lezing zien dat de kunstwerken heel goed ontvangen worden in Amerika. Ik ben eigenlijk wel benieuwd wat daar de factor in is, dat dat zo aanslaat daar. En hoe is de loodscollectie ontvangen in het Hol van de Leeuw? Oh ja, want we moeten toch ook... Dus je hebt in Amerika een heel ander, hoe zeg je dat, een vergoedingssysteem. Familie A zegt, ik doe de wand en ik doe het gewoon, die donaties. Nou, in Nederland zijn we altijd restposten. Nou ja, op een gegeven moment ook een beetje klaar met de kortingen en dat het voor een bepaald bedrag moet. Het voelt gewoon niet prettig, dus dat is echt een hele platte reden. En de mensen appreciëren, er liggen echt letterlijk altijd rode lopers uit. En dat kun je overdreven vinden, maar het is toch best fijn. En er is natuurlijk een enorme cultuur van de quilten, het handwerk. Californië, natuurlijk enorm avant-garde met betrekking tot landbouw. Mensen snappen gewoon bepaalde... Ja, ja, maar ook die openbare gebouwen. De Lincoln Center hebben we gedaan. Het is gewoon een gemeenschapsgebouw. En wordt betaald vanuit de gemeente. Ze doen het gewoon. Ja, ze snappen die textiliteit, tactiliteit. En hier is toch heel vaak... Ja, textiel heeft natuurlijk wel veel beter imago gekregen. Gelukkig. Maar toen ik begon met wol... We hadden een spectaculaire opdracht. De eerste opdracht was voor Star Wars, The Phantom Menace. Ik weet dat ik in mijn eentje met een Volkskrant-journalist in een zaaltje in de Bijlmer zat. Niemand was geïnteresseerd in Nederland. Nou ja, dan denk je echt, succes, ik ga weg. Dus Engeland ben ik toen heel veel geweest. De Engelsen snappen ook kleur, materialiteit. Het is een enorme, diep gewortelde... Ja, dat is nu met die Spanjaarden ook zo. Wol, als je gaat praten over wol. Ja, die tranen gaan echt, weet je wel, dat is toch fijn? Ja, ja. Hoe is die collectie? Ja, die is heel goed ontvangen. Wij waren nog wel een beetje geschrokken van toch wel het systeem van de modewereld. Want hoe gaan we dan nu straks verkopen? We denken dan toch online. We horen heel veel kleine merken gaan toch direct. Want je moet dus ook een agency hebben voordat je aan een winkel verkoopt. Dus je ziet al meteen waar die commissies naartoe gaan. Dus dan begint het al. Ja. Wat zeg je? Ja, er zijn wel kleinere merkjes die ook speciaal zijn en bijzonder zijn. Er zijn een paar Engelse jongens die het heel goed doen. Maar die, ja, het stuit toch een beetje op die weerstand van die tussenhandel. Ik denk, ja, weet je, die boeren moeten gewoon... ja, dat is het. Dus lastig. Maar goed, we gaan ook wel. We hebben nu ook wel samenwerkingen met bijvoorbeeld restaurants. Dus bedrijfskleding, wat we ook superleuk vinden. Dus die collectie blijft gewoon een symbool voor die verandering. Dit kan ook. Maar zet ook aan tot thuis. Ga zelf je trui breien. Dat vinden we ook leuk. Dus niet per se dat we daar... Nou ja, dus die kruisverbanden, dat vinden we heel fijn. Dat er straks weet ik veel waar... ja, dat je ook op een hele andere manier ook die kleding kan tegenkomen. Loodscollectie kan tegenkomen. Ja. Ja. Momentje. Ho. Ja, dat weet je niet. Ja. Ja, het spreekt me heel erg aan dat ik nooit zo'n wollen trui hoef te wassen. Maar waar kan ik zoiets kopen waarvan ik weet dat het niet verstuurd is?
Nee, want de schapen... Ik doe dat echt in één zin. Want dat kunnen jullie ook allemaal vinden. Ik heb het nog niet eens over het dierenleed. Over de merinootjes en de alpaca's. Die we allemaal dragen met veel plezier. Dus ja, de traceerbaarheid gaat altijd op die grootschaligheid. En dan is er toch iets wat minder gaat over liefde. De mensen van Sekem noemen het de economy of love. Het vond ik zo prachtig. De manier waarop ze werken gaat dus daarover. Nee, dat weet je niet. Want die keten is niet transparant. Ja, ik heb ook 2 jaar geleden een trui besteld bij een Schotse breimevrouw. 2 jaar wachten. Nou, ik weet wel inderdaad wie die trui... Maar goed, dat is natuurlijk echt wel... Ja. De wol dan, niet de trui zelf, maar zijn er winkels waar die wol te kopen is? Ja, wij denken nu toch dat we inderdaad ook wollen garens toch moeten gaan kleuren. Want het is er dus niet. Plantaardig geverfd is er niet. Ik heb het dan niet over een... Dat is er niet. En dan zeker niet biodynamisch. Want dat organic, daar heb je natuurlijk ook... Dat is natuurlijk ook een heel mistig veld. Ja, je gaat echt... Ja, dat denken wij allemaal. Ja. Nou, het is zo dat ik geïnspireerd ben weer door jouw lezing. Maar het is begonnen eigenlijk met Kader tot Zelfkant in Leiden. Dat was in 2021, vorig jaar. Daar hebben 2 kunstenaressen in opdracht van Leidse kunsttoestand. Zijn ze begonnen met wol van draad, van schaap naar draad. Tuurlijk. En dat was heel leuk voor mij, omdat ik nog kan spinnen. Dat heb ik ooit geleerd. En zodoende ben ik eigenlijk weer eens gaan kijken. Van, goh, want ik had jaren, nou 30, 40 jaar niet meer gedaan. Zo ben ik op internet weer eens gaan kijken. Wat is er allemaal? Nou, daar zie je toch ook wel weer een opkomst van groepen. Pleat bijvoorbeeld. Ja, ik ken ze allemaal. En dus om nou te zeggen, er is niks, vind ik een beetje kort door de bocht. Ik ben met je eens dat het klein is. Maar, en misschien niet zo... helemaal allemaal met helemaal plantaardig. Het zijn ook heel veel plantaardige ideeën. Maar ja, niet in zulke grote getalen. Nee, maar er zijn heel veel kleine initiatieven, ja. Klopt. Maar in de wereld van het gesprek met een gemiddelde 17, 16-jarige... we hebben ze echt nog in huis gehad vandaag. Wat koop je, waarom koop je het? Ik ben ook heel blij met die wolinitiatieven... die ook allemaal autonoom opereren en die... met elkaar samen heel groot zouden zijn. Maar de gemiddelde scholier is daarin... Nou, maar die wil alleen maar dat het goedkoop is. En dat hij bij de groep hoort. Dus er is wel heel veel werk aan de winkel. Ook bij die... Nou ja. Ja, nee, ik ben het met je eens. Ja. Hè? Dus laat dat even duidelijk. Nee, goed, ja. Nee, maar het voelt heel hoopvol dat je denkt... Oh ja, in Spanje heb je ook heel veel wolinitiatieven. Maar niemand kan ervan leven... En dat is voor ons heel belangrijk. Het blijft een beetje hobby. We hebben ook echt geprobeerd om het echt naar een ander niveau te tillen. En dat is wel echt onze drive geweest. Net met Wol toen destijds met die wandtapijt. Het moet echt naar een ander niveau. Ja. Hi Claudie. Jolien Jolink hier. Oh, leuk. Ja. Hoi. Ja, mooi. Het ziet er prachtig uit. En je hebt het over schaal. Daar ben ik dan eigenlijk in geïnteresseerd. Welke schaal past bij jou? Je hebt het even over hobby. Dat is absoluut niet de hoek... waarin je het zoekt. Maar ik ben wel blij dat het een hobby is. Want hobby is heel belangrijk voor het gesprek, voor de binder. Het hobby is superbelangrijk, want dat is eigenlijk wat we kunnen doen. We kunnen aanzetten tot hobby. En dat bedoel ik echt respectvol, want dat is dus heel belangrijk. Dat het thuis, dat je het voelt, dat je ziet dat je ouders ermee bezig zijn. En dat het op die scholen terechtkomt. Dat is superbelangrijk. Ja, we hadden dat gesprek ook inderdaad. We hebben een verkeerd beeld daarbij, maar ik denk dat dat heel waardevol is. Dat er heel veel kennis zit die we nu afschuiven als hobby... en daardoor niet relevant voor de economie. Ja. Maar dat moeten we misschien gaan herijken. Maar ik ben benieuwd naar welke schaal voor jou zou kunnen werken. Omdat je natuurlijk met je kunst eigenlijk een hele andere schaal bedient. Hoe zie je dat voor je modecollectie voor je? Ja, daar zijn we ook naar aan het zoeken. We hebben nu, we zijn ook al benaderd door wat grotere merken... die nu met Loods willen samenwerken. Dus dan kunnen we... Want zij hebben ook een schaalinfrastructuur. Dus de grote uitdaging is straks bij die boer, bij die kleurstoffen. Want is een grotere schaal... waarvoor is dat wenselijk? Nee, precies. Dat die misschien voor meer mensen toegankelijk is. Want dit is een collectie... en de winkels waarin het verkocht zal worden is natuurlijk toch... dat is een handvol. Maar...
Maar ja, wij denken toch wel dat het ook belangrijk is dat die wat breder gedragen kan worden. Ja, je hebt zelf ook een modemerk. Maar we zijn aan het zoeken. Het is net de eerste launch. Geen idee. We gaan een experiment doen met een merk. Maar dat kan nooit Zara-niveau worden. Dat gaat niet. Nee. Maar daar moeten we natuurlijk eigenlijk ook gewoon van af. Dit is eigenlijk een voorbeeld. Nee, maar, ja, Zara-niveau met plantenkleuren en met ja. Maar goed, we hebben ook gehoord in Amerika dat er ook contracten zijn tussen grote merken. Dat ze, want als iedereen biologische katoen zou gaan willen gebruiken, dan heb je de hele wereld, is die hele oog. Weet je, dus er moet een balans gevonden worden, denk ik. Nu, het is uit balans, laat ik dat zeggen. En ik vind het heel fijn dat er heel veel kleine initiatieven zijn die heel belangrijk zijn. Maar ik denk, ja, daarom doen wij heel veel onderwijs. Inbedden in het onderwijs, dat begint eigenlijk bij op die scholen dat curriculum terug. Want ja, in het dagelijkse. En dan heb je een ander bewustzijn. Ik denk dat dat heel. En de schooltuinen, dat de kinderen op een andere manier onderwijs krijgen. Ik denk dat dat heel essentieel is in die oefening van die processen. Maar het is, wij weten het ook nog niet precies. We laten het een beetje gebeuren. En we hebben natuurlijk gedroomd over grote schaal. En weer teruggedroomd naar kleine schaal. Ja, ik vind het heel leuk om het te volgen. Dank je wel. Over die kleine schaal. Ik heb een paar keer spindemonstraties gegeven op verschillende situaties. En dan zie je inderdaad dat bijvoorbeeld jongelui die op de vrije school hebben gezeten. Ik wist dat niet. Maar die krijgen dus 2 uur per week spinnen. En nou, dat vond ik echt een eye-opener. Dat is zo leuk. En degene die dat kregen, die konden daar ook heel leuk over vertellen. Wat het met ze heeft gedaan, wat het ze heeft geleerd. Dus ja. Ja, er zit ook heel veel geniale kwaliteiten in het spinnen. Ik bedoel, de motoriek, de fijnmazigheid, de linker en de rechter. Ik bedoel, er is meer dan het. Ja, het is heel. Het is dus, als je het hebt over scholen, mm-hmm. Dan zou dus. Als je het hebt over scholen, dan is dit een klein voorbeeldje van. Ja. Dat zou groter kunnen zijn. Of, en nou ja, zo. De waardering dus van het, nou ja, noem het dan maar het ambacht. Ja. Want ja, ik zie ook de kinderen, onze kinderen hebben de vrije school gedaan. En bij ons werken heel veel mensen die vrije school gedaan hebben. Want je zit meteen op een bepaalde laag. Ja, je hebt een andere hoek. Precies, maar we hebben een meisje gehad uit Los Angeles. Die had nog nooit van haar leven buiten de digitale wereld iets gedaan. Die geeft nu spinles in Los Angeles in een zorginstelling. Dus zo kan het gaan. Precies, ja. En dat is ook bijvoorbeeld op kinderboerderijen. Dat hebben we ook gedaan. En dan heb je ook meteen die kleintjes die gaan ermee aan de gang. Dat is hartstikke leuk. Ja. Nou, ik wou nog even iets zeggen over die scholen. De mbo's, mm-hmm. De modeopleidingen, mm-hmm. Nou, die weten hier niks van. Ik weet zeker als ze dit verhaal horen, dat ze denken, wat moeten we hiermee? We hebben één mbo we hebben één mbo in Nederland, durf wat te zeggen. Dat is in Groningen. Daar doen wij nu, denk ik, 5-6 jaar hebben we daar een samenwerking, echt contracten mee. Die doen helemaal de full circle. Wij krijgen gezichtsverzorging, de kappers, kinderopvang. Alle disciplines. Dus ze hebben duurzaamheid zit bij hun in een heel andere taligheid. Dat is echt spectaculair. Dus wij krijgen elke week 2 tot 3 keer in de week hebben we dat mbo. Die kinderen komen van heinde en ver. Die zouden uit Amsterdam ook wel eens naar jou toe kunnen komen. Ja, nou ja, het zou heel fijn zijn. De mensen van Bloei en Groei hier in Zuidoost. De vrouwen waar we een project beginnen. Je kunt het hier natuurlijk ook gewoon oppakken. Ja. Ja. Maar het gaat altijd over hoe, dat weten we natuurlijk ook van die scholen, dat is een heel goed mbo, hoe oormerk je dat? Dat het inderdaad in die begroting past. Dus zij zijn daar gewoon, ze hebben gewoon gezegd in die radicaliteit, we gaan dit gewoon invoegen. We zorgen dat het gewoon lukt. Heel goed. En het is heel speciaal. Dat lijkt me zeer zeker. Ja, ik werk niet meer, maar jammer, want ik zou het zo doen. Heel inspirerend verhaal, dank je wel. Je zei net al even in een bijzin dat je even vallen dat er niet echt naar geluisterd wordt in Den Haag, of dat je het daar moeilijk vindt om daar gehoor te krijgen. Ik vroeg me af, voor jou ligt er een rol voor de politiek en zo ja, welke om dit meer te ondersteunen? En is dat dan in Den Haag of in Brussel misschien wat meer? Ja, we hebben heel lang geprobeerd om in Nederland een spinnerij terug te brengen. Dus inderdaad, we vonden op een gegeven moment ook wel echt vergen dat wij zelf die spinnerij. Als je een spinnerij hebt in Nederland, dan kun je een draad maken en dan kan je weer naar Twente, kan je weven. En we hebben echt met heel veel mensen gesproken, maar er is geen verbeelding. Want als je tegen mensen uit Den Haag, we hebben echt economische zaken gehad, iedereen, duurzaamheid. En als je het hebt over het spinnen van een draad,
Dat is van een hele andere... Dat is natuurlijk een hele... Terwijl, interessant, wat er gaande is in Scandinavië... worden heel veel mails in Engeland worden opgekocht door de Denen. Want die hebben natuurlijk geleerd van alles wat er kan gebeuren in de wereld... met whatever, COVID of... Die hebben nu straks hun hele eigen infrastructuur terug in Europa. En dus de relevantie van het maken van een draad is echt essentieel. En er worden wel spinmachines gebouwd in Canada... Het zijn een van de weinigen, een bepaalde expertise, maar er zitten gewoon jarenlange wachttijden op. Dus al zouden we nu al willen bestellen, ben je nu al te laat. Dus we hebben heel veel gesproken met mensen uit Den Haag over het starten van een spinindustrie in Nederland. Maar het is niet gelukt. Ja, misschien heb ik het niet goed uitgelegd, maar het is gewoon niet gelukt. En toen hebben we het losgelaten. En toen zijn we... En nu hebben we in Spanje een geweldig family-owned. Het is ook niet, ik bestel een machine en ik doe het. Het is natuurlijk ons idee ook dat je alles kan maken. De maakbaarheid uit dingen. Maar het is echt, die mensen zijn opgegroeid met het geluid van de klossen. En je hoort een onregelmatigheid. Dus dat is natuurlijk een expertise ook. Dus nu hebben we dat losgelaten. We willen nog wel heel graag onze ververij professionaliseren. Om dat ook open te stellen, ook voor derden. Ook voor jullie. Dat zouden we heel leuk vinden, dat mensen bij ons komen. Je boekt gewoon 2 dagen en je gaat gewoon aan de slag. En dus even kijken. Maar dat gaan we toch zelf financieren, denk ik. Want het is een heel moeilijk onderwerp, denk ik. Terwijl wij zeiden, dit is ook echt transitie van landbouw. Ik denk dat textiel best lastig is om op die manier gezien... of dat het begrepen wordt als symbool voor die verandering. Ja. Ja, ik heb ook een vraag. Ja. In jouw onderzoek naar wol heb je ook onderzoek gedaan... naar de geschiedenis van de waarde van wol? Daar beginnen we nu een beetje mee. Ook inderdaad met ook het verleden. Er is natuurlijk wel heel veel gebeurd, ook met de Engelsen. Hoe ze ook met het monopolie van het hele wolaanbod in Europa gereguleerd hebben. En daarbuiten. We komen niet aan alles toe, helaas. Nee, dat is benieuwd. Hè. Ja, zou ik leuk vinden. Ja, want ik heb jou eerder op die open dag van de Odin heel veel kort gesproken. Ik werk bij het regionaal archief Zuid-Utrecht. Mm-hmm. En ik heb even heel snel een beetje een zoektochtje gedaan bij ons in het archief. Nou is Zuid-Utrecht volgens mij niet echt een wolregio. Maar ik kwam bijvoorbeeld wel in kranten tegen dat spinsters zichzelf aanboden als extra inkomen. Ik heb testamenten gevonden waarbij wollen truien in het testament stonden. Dus als waardevol object. Ik heb ook... een artikel gevonden in oorlogstijd dat wol gevorderd werd zelfs. Dus dat mensen mochten de wol van 2 schapen houden voor eigen gebruik. Maar alle wol moesten ze gewoon inleveren bij het leger voor, ik denk, dekens of uniformen. En ik dacht, het zou heel leuk zijn om dat uit te zoeken. Ja, superleuk. Had het wel waar. Ja, superleuk. Ja. Ja, in Spanje was het beste matras... Het was altijd een wollen matras. Dat was echt voor de mensen met het van een bepaalde klasse. En er zijn verschillende culturen en de waarde van wol. Ik weet in Kazachstan ook. Als je werd geboren, werd je gewikkeld in wol. Ging je dood, werd je begraven in wol. Het was echt het hoogste goed. Ja, dat is natuurlijk heel bijzonder. Dat is een hele mooie vraag. Ja, het is echt prachtig. Ja. Ja. Hello, I have one question. I hope you don't mind if I switch to English. I understood like half. Oh yeah, it was interesting. Did you hear it? Or did you understand it? Thank you, first of all. And I wonder about the collection now. Maybe you've answered it already. Why didn't you use felt for the collection? Because you did switch to cotton for some of the pieces, if I understand correctly. Mm-hmm. Why cotton? And why not felt in general, but then also knitted wool? We have knitted wool? Why knitted now and not felt? Oh, not felt it because in the long lasting sustainability. When I started making my first collections, they were in felted wool, but it's very precious. And in wearing it, I think for the long lasting, because we wish that you wear it every day. Knitwear is the appearance of knitted is. Hoe zeg je dat? The aging of felted wool, I think, is not unless you make it very dense.
it's not sustainable. I mean, in my opinion, because you get all these, you know, yeah, dot. And and the cotton, because the it's a beautiful. For me, that the company in Spain of in Egypt is an example of all the transformative abilities. How they, you know, in a I mean, they're now not small anymore, but how they, for me, is an example how they work and how they live together, how they communicate together, how they produce, the ethical values. So that's why we choose. I think cotton is also fantastic. I think as another material. Thank you. Hallo. Hallo. Heb je nog enig contact met het textielmuseum? Werken jullie nog samen en zo of niet? Of hoe? Jawel. Ik heb 2 jaar geleden nog met hun een doek ontwikkeld. Met een jacquardweefgetouw met wol. Dus we hebben het laatste project is dus 2 jaar geleden. Oké. Okay. Klopt. Want het is op zich een belangrijke plek in Nederland wat betreft weven en zo. Absoluut, ja. Zeker. Nee, we hebben ze hebben de grootste collectie van mijn werk. Dus het is altijd een hele goede band geweest met het Textielmuseum. Absoluut, ja. Ja. En, nee, je mag niet meer. Zometeen. Mag ik je nog even? Mag ik nog even boven. Oké. Okay. Ik heb een vraag over... als je een stuk gemaakt hebt, moet je dan ooit terug om het te restaureren of te reinigen? We hebben het net over het reinigen van wol gehad, maar ik kan me voorstellen dat niet iemand het in de sneeuw legt. Nee, wantarbeiten is eigenlijk belangrijk dat je ze stoffrij houdt. Maar we vragen ook heel vaak aan opdrachtgevers. We hebben dus van die onderhoudsvoorschriften. Dus eigenlijk elk jaar gewoon dat het nagekeken... Eigenlijk heb ik over de grote werken. Dat het een soort van nagekeken kan worden. En desnoods op locatie ook gerestaureerd. Maar heel vaak door wisselingen van de wacht. En er is dan een budget voor onderhoud. En dat wordt dan toch heel snel... Is dat de kostenpost waarop bezuinigd wordt? Een groot voorbeeld is het de Bibliotheek van Amsterdam. Echt een geweldig werk met al die mooie knopen en hebben echt, nou ja, bijna echt letterlijk voor de deur gezeten om te zeggen, ja, laat ons dat werk nou gewoon repareren, maar het gaat over geld. En omdat in een publiek gebouw, als je aan het werk mag komen, hè, letterlijk, nou ja, dat doen we nu ook met enige terughouding, liever nog een sokkeltje en een lapje erop, naast het werk. Maar het is wel heel moeilijk met betrekking tot het maken van die concrete afspraken voor onderhoud. Het gaat altijd over geld. Over duurzaam conserveren. En ja, Amerika is er ook heel goed in. Moet ik zeggen. Ja, het is enorm respect. Ik heb al nog nooit gehad in Amerika dat iemand. Ik weet nog, in het Watermuseum in Zeeland hadden we echt 20 panelen. Nou, na een half jaar werd ik gebeld. Mensen hebben echt gewoon wollen stukken mee naar huis genomen in de tas. Ja, dat kan je niet voorstellen. Ja, gewoon dit. Nou ja, bij wijze van spreken gewoon. En ik begrijp het ook dat je in ieder geval... Ja, ik begrijp dat je dit doet, maar dat begrijp ik dan niet. Maar het is heel moeilijk om... en je wil ook niet altijd een bordje dat niet aanraken. Maar goed, daarom zeggen we nu preventief een sokkeltje. Echt een voor die tactiliteit mag je dat dus doen. En laat het kunstwerk dan een beetje met rust. Dank je wel. Ja. Hi. Ik heb ook nog een vraag. Ik zie allemaal die hele mooie kleuren op tafel. En ik vroeg me af... waar het van is. Welke... Oh ja, ik zal even zeggen. Zonnebloemen. Ja, zonnebloemen. Dit is dus Coreopsis. Het zijn deze. En dit is dus die wede, Europese blauwe verver. Het blad. En die, dat rechts is ook wede? Die is ook wede, ja. Ja. Prachtig. Ja. Ja, het heeft een hele andere sensatie dan de Aziatische indigo. Het is wat... Ja, ik had een vraag, hele praktische. Wat doe je tegen de motten? Ik zei, heeft iemand van jullie gezegd, als die vraag krijgt, dan gaan we stoppen. Maar... ik sla hem over, maar ik heb... Nee, ja, ik weet het. Door de klimaatomvorming heb je nu een jaar rond motten. Dat was vroeger 1 keer per jaar in mei of zo, maar nu sluipwespen. Oh. Er is een remedie, sluip. Vriezen, maar niet iedereen kan vriezen. Maar we hebben zelf, hadden we onze bakkerij geïsoleerd met wol. Gekocht,
Dat was, ja, er was een bedrijf in Nederland die maakte echt pakketten, echt prachtig aan de meter. En gegarandeerde behandeling anti-mot. En dan kan je ook afvragen hoe dan. Ja. Maar het was dus toch niet helemaal anti-mot. We hebben echt een plaag gehad. Echt. Dus we hebben. Ja, het was echt verschrikkelijk. En toen hebben we iemand, een echt, na een aantal jaren, een echt een expert in het beheersen van die plaag. En dat zijn sluipwespen. Oh. Ja. Ik heb nog een hele andere vraag, een zijvraag. Of je ook iets doet met kleine zijlijnen in de huisvlijt met wol. Ik denk concreet aan het maken van dekbedden, zoals dat in mijn familie altijd gebeurde. Ja, prachtig, maar onze eigen dekbedden maakte, ik deed dat zelf ook altijd. Maar komt dat nog voor? Doet iemand dat, van al die wol die een tekorte vezel? Er is iemand in de buurt van Barcelona die doet dat. Ja. Oh. Pirilana heet zij. Ja, nou, iedereen kan het thuis doen. Maar. Nee, dat begrijp ik. Maar als je nog iets wil zien, bestellen, ja. Ja. Zo. Kunnen we dat dan daar doen? Alleen iets zeggen over die motten. Oh. Krantenpapier. Krantenpapier. Ik heb wol 30 jaar bewaard in krantenpapier. Het heeft mijn moeder verteld, dat motten kunnen niet tegen druk inkt. En na 30 jaar kon ik nog gewoon die wol gebruiken. Ja, maar als je een isolatiemateriaal hebt. Nee, maar goed. Ja. Die sluipwespen is prachtig. Dat kan je gewoon, het zijn stripjes, dat is echt super. En vriezen werkt ook goed min 20, moet je maar net hebben. Maar die sluipwespen zijn echt voor onze grote gebouwen zijn echt perfect. De tentoonstelling in Kranenburg is nog een week kennelijk. Fantastisch, ja. Dus iedereen nog erheen. Maar waar gaat Guernica in Zwitserland naartoe? Doornag, naar het Goetheanum. Oké, dankjewel. Er komt een vervolg op de Guernica. Dan zal ik je een tipje van de sluier geven. Ik denk dat we daar misschien nog mee afronden. Ik ga dus nog eentje maken, dezelfde maat. Maar dan het vrolijke beeld. Wat er allemaal gebeurd is. En de positiviteit. En niet het kleurloze, het kleurrijke. En die komt dan in half november gaat hij naar Barcelona. En we hopen ook dat hij gaat reizen. Ja. Wat kunnen wij eraan doen dat hij gaat reizen? Ja, een verzoek van een. Nou, het kan ook een. Het kan op verschillende plekken. Het hoeft niet per se altijd een museum te zijn. Het kan ook in een rechtsgebouw of het mag ook in een ziekenhuis. Dat maakt mij niet uit. Gewoon een plek waar je inderdaad het gesprek kunt voeren over een prettige leefomgeving. Op alle niveaus. Ja, het kan ook tijdens een landbouwconferentie. Dat zou ik ook interessant vinden als een decorum. Ja. Ja, klimaatmars mag ook als een groot vaandel. Vind ik ook goed. Hey, ja. Goed zo. Ja. Ja.